geleden een auto-ongeluk gehad. Daarbij heb ik op verschillende plaatsen mijn rug gebroken. Dus toen moest ik een hele tijd plat liggen. Dat was achterin hier in de kamer, nadat ik een aantal weken in het ziekenhuis had gelegen. En wat mij vooral opviel, was dat je, als je tegenslag overkomt, want of dat nou is wat ik had of andere dingen in het leven, dat je er alleen voor komt te staan of je verliest je baan of nou ja, noem maar op. Dat er dan heel veel zaken eigenlijk als het ware hetzelfde gaan. Je gaat merken van nou, bepaalde mensen waar je op rekende van nou, die zullen er wel voor me zijn, die zijn er veel minder, maar ook andersom. Je raakt bevriend met mensen waarvan je van tevoren niet wist dat je daar zo'n beroep op kon doen. Maar ook het proces in jezelf, als je tegenslag overkomt, is denk ik ook redelijk universeel. Dat je moet door bepaalde processen heen, dat je jezelf soms tegenvalt. Of dat je ook weer een moment bereikt dat je denkt, ja, maar ben ik nu alleen maar in het kringetje aan het ronddraaien van mezelf? Of heb ik ook nog belangstelling voor een ander? Nou, dat soort processen heb ik in dit boekje beschreven. Neem bijvoorbeeld, ik heb het op dit moment ook bij de hand. Ik heb een collega, die is heel ernstig ziek en we weten dat allemaal nog maar net. Maar wat gebeurt er dan? Iedereen is enthousiast om met haar mee te leven. Dus heb je een adres en iedereen schrijft een kaart nu. Maar straks krijgen we de zomermaanden of de stille winterperiode en dan vervlakt dat helemaal. Nou, toen ik nog niet dit zelf mee had gemaakt, had ik vooral toch zelf het idee, één keer een kaartje, het is prima. Nu weet ik dat het juist het gestage meeleven met iemand is, wat maakt dat je je ook echt in die zin nou ja, gedragen voelt door anderen. Na het ongeluk, tijdens het plat liggen, ontdekte ik ook van, je hoeft niet altijd te wachten tot een ander jou iets cadeau doet. Je hebt dat ook in eigen hand. Je kunt gaan zitten sippen van ja, wie denkt er nou aan mij? Maar je kunt ook letterlijk je eigen kamer kleur geven door zelf wat aan te schaffen. En kijk, dan staan die bloemen natuurlijk symbool voor datgene waar een ander van zegt. Dat is voor mij net even dat momentje rust of verwennen wat ik nu nodig heb. Of dat nou een boek is, of een via uitzending geweest, een bepaald programma volgen. Verzin het, wat bij jou past. Nou, in mijn situatie waren er ook bij alle mensen die mij bezochten, me bloemen stuurden, leuke cadeautjes. Ook een paar die er niet waren. En daar heb ik enorm veel verdriet van gehad. En tegelijk vond ik eigenlijk dat ik dat niet mocht voelen. Want ja joh, wat wil je nou nog meer? Er zijn zoveel mensen die goed voor je zijn. Maar dat gevoel komt niet wegredeneren. Lukte gewoon niet. En dat heeft mij toch wel zoveel gedaan dat ik uiteindelijk zeg van, ik kan daar alleen maar inderdaad, toen ik erover schreef, was ik alweer wat verder, en ik kan het alleen maar in Gods handen leggen. En sommige dingen kun je niet meer dan dat. Ik heb 3 kinderen en het grappige of bijzondere was eigenlijk ook alweer dat op een onbewust niveau denk je toch altijd dat mensen van je houden om hoe je je gedraagt, wat je doet. Ik ben eigenlijk altijd wel redelijk actief, aanwezig. En na mijn ongeluk kon ik natuurlijk eigenlijk niks meer. Kon niet voor ze koken, kon niet voor ze zorgen, niks. En het mooie was eigenlijk dat vooral bij hen heel veel gevoel opriep van, maar nou kunnen wij het andersom doen. Ik weet nog dat mijn zoon, die was ergens aan het logeren en die kwam eerder terug en hij had zo'n heimwee. En dat had hij nooit. Normaal vond hij het heerlijk. Lekker een aantal dagen naar opa en oma of naar vriend. En nu kwam hij terug, want hij reed elke dag met mij, toen ik alweer wat verder was, in een rolstoel een rondje langs de IJssel. Hij zegt, ja, ik mis het rondje met jou langs de IJssel, want wie moet jou anders rijden? En dat vond ik wel heel mooi, dat je dan op een veel dieper niveau ontdekt dat het voldoende is om er maar gewoon te zijn.